Man en vrouw, vakantieplannen. Kijk naar deze ticketprijzen. Oh nee, ze zijn heel hoog. Ons strand is te duur. Ik wilde die plek echt. Misschien iets goedkoper. Zoals wat? We nemen een tent en gaan kamperen. Kamperen? Geen hotel, geen douche? Het is simpel en goedkoop. Ik wil comfort, geen bos. Maar hotels zijn te duur. We nemen een kleine lening. Dat vind ik geen goed idee. Ik wil een fijn bed en ontbijt. We kijken naar meer opties. Oké, open een andere site. Hier is een klein pension. Het ziet er gezellig en rustig uit. De prijs is beter. Is het bij het strand? Ja, 10 minuten lopen. En ontbijt is erbij? Dat bespaart geld. Ik vind deze plek beter. Geen tent, geen lening, gewoon goed. Ja, dit is een goede keuze. We kunnen langer blijven. En rustig zijn zonder stress. Zullen we boeken? Ja, doen we. Broer en zus. Goudvis trainen. Kijk, onze vis is lui. Ja, ze zwemt rondjes. We kunnen haar trainen. Een vis trainen? Echt? Ja, zoals een slimme hond. Maar ze heeft geen benen. Ze heeft vinnen. Dat is genoeg. Wat leren we eerst? Breng het stokje terug. Zoals een waterhond. Ja, de beste vis ter wereld. Ik maak een plan. Goed, stap 1 is focus. Vis, kijk naar ons. Ze kijkt naar de muur. Misschien is ze verlegen. We hebben regels nodig. Nee, we moeten lief zijn. Vis, pak het stokje. Alsjeblieft, kleine vis. Ze maakt bellen. Misschien lacht ze. Ik denk dat ze slim is. Ja, slimmer dan wij. Ze negeert ons plan. Misschien boeit het haar niet. Of ze is een visgenie. Ja, geheime denker. We stoppen vandaag. Ja, zij wint deze keer. Man en vrouw. Zorgen voor een zieke moeder. We moeten vanavond praten. Ja, ik weet dat het serieus is. Mijn moeder wordt zwakker. Ik zie het, ze heeft hulp nodig. Misschien moet ze bij ons wonen. Ons huis is klein. Ik begrijp je zorg. Ik maak me zorgen om ruimte en tijd. Ik maak me zorgen om haar veiligheid. We moeten rustig denken. Ik kan elke dag helpen. We moeten allebei helpen. Ik kan medicijnen kopen. Ik kan koken en schoonmaken. Ze heeft misschien hulp nodig 's nachts. We kunnen om de beurt. Dat is eerlijk voor ons. We kunnen de woonkamer veranderen. Een slaapkamer voor haar. Ja, warm en fijn. Dat helpt haar veel. En we zijn dichtbij. Dank je dat je me begrijpt. Ze is je moeder, onze familie.
Ik voel me beter nu. Ik ook. We hebben een plan. Het wordt soms moeilijk. Maar we doen het samen. Ja, we zijn een sterk team. En we helpen haar met liefde. Oma en kleindochter. Een zoet, bitter recept. Kom, we maken weer een taart. Je handen trillen vandaag. Ja, ze zijn oud. Ik help je, geen zorgen. Doe je handen in het deeg. Het is warm, maar je kijkt zo verdrietig. Ik denk aan mijn moeder. Heeft zij je dit recept geleerd? Ja, in moeilijke tijden. Mis je haar veel? Elke dag, elke geur. Ook nu met kaneel? Sja, het voelt dichtbij. Dat maakt me een beetje verdrietig. Het leven is zoet en bitter. Ik voel me alleen in de stad. Vertel me, lief kind. Mensen zijn dichtbij, maar ver. Zoals koud deeg zonder zorg. Dus ik heb tijd en warmte nodig? Ja, en een sterk hart. Ik probeer, maar het is moeilijk. De winter is lang. Gaat het ooit weg? Ja, als je warm blijft. Ik wil dat geloven. Zet de taart in de oven. Hij groeit langzaam zoals wij. Ja, langzaam, maar groei. Ik voel me minder alleen. Moeder en zoon. Een vraag om hulp. Hallo mijn zoon, ben je druk? Hoi mam, ik werk vandaag. Ik heb grote problemen thuis. Wat is er, zeg het. De tuin is te groot. Kun je het niet alleen? Nee, en er is overal water. Water, is er iets kapot? Ja, de kraan is kapot. Dat klinkt ernstig. De vloer is de hele dag nat. Je hebt snel hulp nodig. Kun je dit weekend komen? Mijn agenda is vol. Ik snap het, maar ik heb je nodig. Ik probeer tijd te maken. Ik kook je lievelingseten. Dat klinkt goed, mam. Ik maak een groot diner. Ik neem gereedschap mee. En misschien nieuwe delen. Ja, ik koop ze in de stad. Zaterdagochtend is goed. Ik kom vroeg die dag. We zijn klaar voor de avond. Ja, en ik zal proberen om alles te repareren. Dank je, ik voel me beter. Ik help je graag. Ik wacht op je in het weekend. Tot snel. Zorg goed. Man en vrouw. Wie at de laatste yoghurt? Waarom is de yoghurt weg? Ik vraag jou hetzelfde. Ik heb het niet gegeten. Wie deed het dan 's nachts? Misschien ben je het vergeten. Ik vergeet yoghurt nooit. Kijk, jouw lepel ligt hier. En je hebt een witte vlek op je gezicht. Dit is geen yoghurt, denk ik. Dat zei je eerder, met de taart. Dat was 5 jaar geleden.
Ja, en ik weet het nog. Ik heb een nieuwe theorie. Vertel maar. De kat kan potten openen. Onze kat slaapt de hele dag. 'S Nachts is hij actief. Dit is niet grappig. Laten we het op het internet controleren. Jij eerst. Ik zoek alleen recepten. Ik zoek de waarheid. Wacht, wat is dit briefje? Er staat: ik nam yoghurt. Wie schreef dit? Het is van je moeder. Oh, ze was hier. Dus we maken ruzie om niks. Sorry, mijn detective. Ik ook. We kopen er 2 volgende keer. Kleinzoon en opa, rijles. Ga zitten, start de motor. Oké, ik ben een beetje zenuwachtig. Zet je voet op de rem. Ja, ik druk nu. Draai de sleutel langzaam. De auto staat aan. Goed. Kijk in de spiegels. Ik kijk ook naar de camera. Nee. Gebruik je ogen. Maar de camera helpt. Oude manieren zijn goed. GPS zegt links. De borden zeggen hetzelfde. Ik vertrouw de telefoon. Voel de auto. Ik probeer de weg te voelen. Houd afstand. Ja, ik ga langzamer. Schakel rustig. Zo, Ja, veel beter. ik voel me zekerder. Geweldig. Je leert snel. Dankzij jouw tips. En jouw snelle denken. We zijn een goed team. Je gaat rechts en parkeer daar. Ik gebruik spiegels en camera. Dat is goed. Dank je, ik ga snel weer rijden. Zus en broer, het tapijtprobleem. Oh nee, kijk naar het tapijt. Wat is deze grote vlek? Het is sappen, denk ik. Jij gaf een feest. Jij maakt schoon. Je danste met een glas sap. Oké, misschien een beetje. Ouders komen zo terug. We hebben geen tijd. Wat doen we nu? Pak soda uit de keuken. Hier, ik giet het erop. Wacht, maak het niet erger. Het is nu groter. Oh nee, dit is een ramp. Probeer azijn. Oké, ik gebruik een doek. Ik pak een borstel. Rustig, niet hard. De kleur gaat weg. Ja, ga zo door. Ik hoor een auto. Ze komen, snel. Ik gebruik een föhn. Goed idee. Snel drogen. Het is bijna schoon. Ja, alsof niks is gebeurd. We werkten samen. Het beste team van dit huis. Beloof, geen sapdans meer. Ja, vandaag niet. Man en vrouw, financiële balans. Laten we ons geld bekijken. Ja, open de bank-app. Ik zie veel grote kosten, We hadden dat nodig. maar we sparen weinig.
Het leven is niet alleen sparen. We moeten aan de toekomst denken. Ik wil nu comfort. Een nieuwe tv is niet nodig. De oude werkt slecht. We kunnen wachten. En vakantie dan? Dat kost ook veel. We hebben soms rust nodig. Ja, maar we hebben balans nodig. Laten we alles bekijken. Eten, huur, vervoer. Alles hier. We geven te veel uit aan kleine dingen. Koffie en snacks elke dag. Ja, dat wordt snel veel. We kunnen minder doen. En toch genieten. We sparen elke maand. En plannen een kleine reis. Dat is eerlijk voor ons. We wachten met grote dingen. Ja, stap voor stap. Nu voel ik me rustiger. Ik ook. We hebben een plan. Goed, we doen het samen. Oma en kleinzoon, cyberoma. Wat doe je? Ik speel mijn game. Je hebt een koptelefoon op. Ja, ik praat met mijn team. Je hebt net gewonnen. Makkelijk. Ze zijn traag. Ze lijken sterk. Ik zie ze voordat ze bewegen. Laat me je een strategie laten zien. Niet nodig. Ik ga snel. Maar je moet wachten. Ik heb genoeg gewacht. Dat is geen gameplan. Het leven leert veel. Ze noemen je pro-oma. Goed, dat vind ik leuk. Hoe mik je zo snel? Oefenen en sterke thee. Kopen je ook dingen? Ja, ik ken de beste skins. Geef je hier geld uit? Ik win geld in games. Wacht echt geld? Ja, ik ben kampioen. Dat is ongelooflijk. Ik bestel pizza. Voor ons allebei. Ja, jij pakt de drank. Ben ik je hulp nu? Ja, welkom in mijn team.